Het is zondagmorgen 9 uur. Het zonnetje schijnt en het belooft een prachtige dag te weren. Het leven lag ons toe. Althans op heel veel plaatsen, gelukkig. Maar er zijn ook plekken waar mensen zich zorg maken. Over uw gezondheid, uw werk, het voortbestaan van uw bedrijf. Het zijn bijzondere tijden waarin we verkeren. En over iets minder dan 2 maanden dan start het vastelovenseizoen. Met een 11e van de 11e. En daar vinden mensen niets van. Sommige mensen zeggen, ja, we gaan feesten. Eindelijk Joeks en Jen, daar hebben we nu alweer eens een keer zin in. En anderen zeggen, is dat nou nodig? Kunnen we niet eens een keer een jaar overslaan, gezien de bijzondere tijd waarin we verkeren? Het zijn tegengestelde meningen waar wij als Jokers iets verstandigs in willen vinden. Een goede balans in willen vinden. Waarbij wij recht willen doen aan zoveel mogelijk meningen van de Venloneren. En dat is best lastig. Want het vastelovenseizoen, dat start natuurlijk pas over 5 maanden. Althans, de echte vastelovensdag. En wie de vlag er dan bij hinkt, daar kan nog nemens echt een verstandig woord met zekerheid over zeggen. Dus we doen het maar met de informatie en de kennis die we nu op dat moment hebben. Laat ik vooraan beginnen. Na Opus Jocus op 3 oktober, dan zullen we de vastelovend gaan starten op de 11e van de 11e. En dat doen wij op een andere wijze als dat geen mogelijk van ons gewend ziet. Natuurlijk brengen we weer samen met de stadsdeelverenigingen, presenteren wij een hele mooie opsteker. Die dit jaar gemaakt is door een Tegelse kunstenaar. En we zullen ons cd gaan presenteren. Ook zal om 11 minuten over 11 op de 11e van de 11e 11 keer ons kanon klinken, maar deze keer vanaf het balkon boven op ons eigen stadhuis. We zullen die dag geen muziekprogrammering brengen op de markt voor het stadhuis en ook zullen er de rest van de dag geen publieke activiteiten plaatsvinden. Wel zullen we de pronkzitting op de zaterdag daarna, op de 14e november, gaan brengen en deze keer anders dan anders. Niet in onze eigen hoenderstal, nee, de hoogheid prins Marcel II, die zal zijn afscheid hebben op de markt voor het stadhuis. Het wordt een echte boetezitting. Spectaculair, zodat wij zoveel mogelijk mensen kunnen laten meegenieten van dit prachtige evenement. En dan zien we alweer in het nieuwe jaar. Op 30 januari in het nieuwe jaar, dan zal een nieuwe hoogheid gepresenteerd gaan worden. In de hoenderstal. Maar ook weer een beetje anders. Niet met een normale hofbal, maar op een wijze die hoop ik, heel erg gaat aanspreken. Het wordt heel erg jokesweerdig en mooi en chic, zoals je dat van ons gewend ziet. De hoogheid zal dit jaar samen met de Wiek en buurtverenigingen de Venloneren voorgaan in het mooiste feest van gans het jaar. En deze keer als echte stadsprins, want Venlo verbindt. Met de 3 dagen zelf, dan gaan wij met de stadsprins voorop, gaan wij de vastelovend vormgeven in ons eigen Venlo. En dat gaan we doen in de straten, in de buurten en in de wieken. Wij trekken als Jokers de wieken en de buurten in. En dat gaan we doen samen met die zusterverenigingen, de wiek- en buurtverenigingen. Daar gaan wij zoveel mogelijk van de activiteiten die G van ons gewend ziet, samen met Ur en samen met Och vormgeven. Evel, op vastelovens maandag, zal er dit jaar jammer genoeg geen grote optocht door de binnenstad trekken. Dat is een duidelijkheid die moeten we op dit moment wel brengen naar de wagenbouwers en de groepen die bezig zijn met de pekjes. Ook zal de Boerenbroelof en het Boerenbroelofsgezelschap dit jaar niet in ondertrouw gaan en niet gaan trouwen. Ze zullen wel weer gepresenteerd en ze zullen zich gewoon verloven voor de Venloneren. Maar ze gaan pas trouwen in 2022. Het bruutje weet het misschien nog niet ganz zeker of ze willen elkaar misschien nog een beetje beter leren kennen. Wie zal het weten? We zullen nog een jurke op trouwerie moeten wachten. Wie het ganse feest in detail droed komt te zijn, daar hebben we nog even een tijd voor. Daar kunnen we nog even over nadenken. En dat doen wij samen met de gemeente Venlo, samen met de zusterverenigingen, samen met Theater de Maaspoort, met Umroep Venlo, maar ook met de organisatie van het Zomerparkfeest, met het Stadscomité BB6 en de Stichting Horeca Alstad Venlo. Allerlei partijen die samen met Jokers een prachtig feest gaan maken. In 2021 geldt dat als de Venloneer niet naar de vastelovend kan komen, dan gaan wij als Jokers de vastelovend naar de Venloneer brengen. Ik spits me nou al
op een hele bijzondere vastelovend. Dank u wel.